weet net wat ik wil je, want ik weet maar het wel. Wol met mij die Suske. Dat is ik mij niet. Ik mijn paken spelen. Ja, die is takenleider, dus hoe hak ik verkeerd. Dat is toch hartstikke mooi. Hè? Werk is er meer als genoeg in bestand. Maar toch steen er tozen de werkers aan de kant. De meesten omheen en de meesten op het dik. Het is best in de jaren 52 dat de werkende roeze met de gemeente die woord heel in de boes houden. Want Philips, dat moest er komen in Drachten. En zij weer in de brood. Ja. En zij is hier uiteindelijk het communisme is hier komen. De meesten hier in het omkrieten, van de heide dat ze nog zijn, die waren wel een beetje negeren. Toen de gevestigde orde in Smellingeland. En ja, dat wordt naar de communistische kant uit. En daar kregen ze wat gehoor, die meesten luisteren niet naar hun. En toen is dat idee kwam van, wie willen werken, maar dan maar we zelf doen. Een oorwerkend hier en dan zit ik op het dik. Pikken wij nou net en neer van die klik, wij is je werk. En vieren nou de strijd. Voor werk en werkgelegenheid. Waarom kregen dat famke ook het dijs? Doet Jim je maar de parkwiek dwaande weer een stuk jellepoort van die? Omdat Jimme, wie heeft mijn kap als bushokjes maar een verstaan wat Holly in Apen uit ken. Zo vreselijk ook gunstig ben op die mooie geertje. En dat je hem geertje kouder, ja, dat liet geertje koud. Maar dat je hem dat eerder weg van hadden hebt, maar de kont oorsje willen. Dat is een teken van dommers. Ken dat bijna wat een waan dat ze bevraagd komen is. Het ding daar eens nee. Zelfs een stuk jellepoort wordt dat bijna misgund. Skiën is mooi, maar daar ben je redelijk al bij. Dat kan je in Peerbudden, kan je dat al eerst zeggen. En dus heb ik er een skiertenstuk van maken. Mooi bij drama. Over een oerwendeling die er komt is in het dorp. En die wordt verhunnen wordt door de bevolking. En die oerwendeling, die op zeker ogenblik komt er een van die malen die dus zei dat hij dat bij hen omzetten heeft. Hoe bedoelst? Dat stomen hier en altijd niet naar bek hengest. Wat ik dood is neergehoord. En daarom als toen zo'n nederige baan staat bij die slauwe geertje? Meeske praat net zo nog. Wimpy die had alles wel een beetje het leven van zijn dorp een beetje in beeld brengen willen. Want ja, dat gebeurde toen ik. Dat waren toen ik drama's. Dus je zullen nou los mij de put. Ja, nee. Nou dadelijk zo los mij de put. Wie ben al los met de put? Ze binnen los mij de put. Ja, ze binnen los mij de put. Werk en werkgelegenheid. Dat is het streepje. Ze willen ontwerk hier. De oorlogs hier in Binnenwest, er is klinkleren Jermoeren, er is geld bij de Roes, er is Maarschalpop, van alles zit er. En de gemeente die had alleen nog het geld maar vast voor Philips. Want daar moest Drachten geruid van worden. Maken hun niks uit wat er in de dorpen gebeurde. Drachten, dat weer. Dat moest een wereldstad worden. Daar komt het op del. Als je het goed wil beschouwen, gebeurt het juist daar nog. Ik ben nog achterstandsweken. En hoe meer dat je die mensen links lezen, hoe minder aandacht dat je erom besteden, des te meer die mensen in opstaan komen. Voedselbanken, de vlechtelingen, er zijn een hele hoop mensen bij. De hebben juist daar nog in een brood met jermoeren. En zo weer die jet iets en dat gewoon onder kaak stellen. Mensen wat een ding zetten, ja. Daarom zoek ze de jongeren, zo ik. Wij is je werk en vieren oude strijd. Voor werk